In deze video sta ik stil bij een bijzonder jubileum. In januari 2010 besloot ik dat ik maar eens naar Hilversum moest gaan verhuizen. Doe ik Doak een verrassend voorstel. Is het een verzoek? Wil jij met mij? Vertel ik je mijn top 3 duurste uitgaven. Op 1 staat de Belastingdienst. Heb ik zoiets leuks gekocht? Ik heb zoiets leuks gekocht. Kijken we Ik Vertrek met de vriendengroep. Ik pis! En zetten we de bloemetjes buiten in Utrecht. Goedemorgen, het is vrijdag vandaag. Zeg ik dat goed? Ja, het is vrijdag. Ik heb weer zo'n extreem rood oog. Maar ik ben naar de huisarts geweest dus. Ik heb oogdruppels voorgeschreven gekregen. Ik moet ze alleen nog even ophalen bij de apotheek. Dus dat ga ik zo doen. En dan kunnen we gelijk zien of het daar inderdaad wat beter van wordt. Wat ook niet helpt is dat ik gisteren iets te veel biertjes heb gedronken. Mickey kwam hier op bezoek. Ik heb lekker voor hem gekookt. Een recept dat ik eigenlijk een keertje moet delen met jullie. Nou, recept. Het is gewoon heel veel lekkere dingen in een ovenschaal gooien. En dan een tijdje bakken. Maar dat viel erg in de smaak. We hadden elkaar al een tijdje niet meer 1-op-1 gezien. Wel op feestjes en zo. Maar we hadden veel te bespreken. En er ging nogal wat bier doorheen. En ook gelukkig veel water. Dus het valt mee. Maar ik voel me niet helemaal fris. Ik had met Mickey een heel mooi gesprek over nostalgie. En hoe lekker het soms is om daar even in te zwelgen. Maar hoe lastig het is als je daar dan een beetje in blijft hangen. En of het dan erg is. En Mickey had er wel een goede oplossing voor. Mickey wordt vandaag 36. Ik word dit jaar, hou je vast, 40. Ik weet niet of het per se door de stijgende leeftijd komt. Maar ja, nostalgie is natuurlijk dat je terugkijkt op iets. En dat je dat een beetje verheerlijkt in je hoofd. Het kan soms ook iets zijn wat je niet hebt meegemaakt, kwamen we achter. Dus iets waar je eigenlijk wat je had willen meemaken toen je jong was. En nostalgie is natuurlijk heel vaak naar iets wat ja, in je hoofd veel mooier is geworden dan het eigenlijk was. Dus eigenlijk is het een soort valse nostalgie. Het was een interessant gesprek. We hebben gelukkig een heel groot deel daarvan opgenomen voor de Team Kijk Maar Even podcast. Die komt binnenkort online, want ik heb een nieuwe vorm voor de podcast voor mijn teamleden. Niet meer dat ik gewoon 1 keer per maand gaan zitten en praten. Maar ik neem gedurende de week allerlei losse audioclips op mijn telefoon. Bijvoorbeeld als ik aan het wandelen ben of als ik ineens een ingeving heb. Of zoals gisteren als ik met Mickey op de bank zit. En dan van 3 of 4 van die clips maak ik een soort samenhangend geheel. En de podcast komt nu ook iets vaker. Ik ga proberen iedere week, maar in ieder geval 2 of 3 keer per maand. Dus mocht je benieuwd zijn, je kan lid worden van Team Kijk Maar Even voor 3 euro per maand op kijkmaareven.com. En dan kun je de podcast gewoon luisteren in je eigen podcast-app, op Spotify of op YouTube. Het goede nieuws is natuurlijk dat ik ben opgestaan, dat ik al ben gedoucht en aangekleed en mijn haar is gedaan en ben klaar om te gaan ontbijten. Het slechte nieuws is dat het toch al wel, dat mijn flits aanstaat als een boomer, dat het 10 voor 12 is. Dus dat zijn toch weer wat punten aftrek. Maar op zich gaat het de laatste dagen wel redelijk met mijn ritme. Maar ja, dat is eerlijk gezegd wel omdat ik steeds morgens iets moest doen. En mijn voornemen om iedere dag te beginnen met een wandeling is niet iedere dag gelukt, maar toch wel redelijk vaak. Ik ga zo straks ook gelijk even een stukje lopen naar de apotheek. Maar toch even naar buiten, even frisse lucht, even wat zon op mijn huid. En heb ik vanavond nog hele leuke plannen, maar daarover later meer. Eerst maar eens even koffie en ontbijt. En even een momentje voor de sponsor van deze video. En dat is namelijk Y-Food. Een volledige maaltijd met alles wat je nodig hebt in 1 klein flesje. En verkrijgbaar in allerlei smaken. Mijn favoriet is Crazy Coconut. Cold Brew Coffee vind ik ook erg lekker. Het is lekkerst als je hem in de koelkast bewaart. Dat het lekker koel is. Even schudden. Is gewoon echt een heerlijke kokosmilkshake. En als je eens een flesje Y-Food opdrinkt, heb je al 26 vitamine en mineralen binnen. Heel veel eiwitten, heel veel vezels. Het is lactosevrij, het is glutenvrij, er is ook zelfs een vegan variant. En het handige is dat je dan vervolgens lekker vol zit, dat je niet meer gaat snacken en snaaien. En wat ook wel fijn is, wat ik heb ontdekt, ik weet niet of Y-Food het leuk vindt dat ik dit zeg, maar als je een kater hebt en je hebt gewoon even niet zoveel zin om vast voedsel te eten, is het ook echt ideaal. Probeer het nou gewoon een keertje. Kan gewoon lekker met korting 10% als je mijn code BramYouTube gebruikt en bestelt via de website van Y-Food. En ja, ik moet ook nog even de keuken opruimen. This is the combination.
Straks vertel ik je waarom ik me steeds meer thuis begin te voelen in Hilversum. Terwijl ik luister naar De Eeuw van de Amateur, kijk hoe mooi deze apotheek is. Maar eerlijk is eerlijk, als het buiten grijs en grauw is, maakt Hilversum niet echt reclame voor zichzelf. Nadat ik de oogdruppels had opgehaald, ging ik nog even wat andere druppels ophalen. En streek ik neer op het guurste plein van Nederland. Ik zit even op het Marktplein. Ik ben even langs de wijnwinkel geweest. Een van mijn favoriete drie drankwinkels in Hilversum. Een lekker flesje bubbels gehaald voor vanavond. Twee flesjes eigenlijk. Ik weet dus echt weinig van wijn, maar ik vind het wel leuk om iets te hebben. Ondertussen wordt de markt hier opgebouwd voor morgen. Ik vind het altijd wel leuk om iets mee te nemen met een leuk verhaal daaraan vast. Ze doen gewoon altijd heel dom en dan vraag ik, heb je iets van champagne of prosecco voor ongeveer zoveel euro? Met een beetje een uitgesproken smaak. En dan komen er altijd wel wat verhalen. De meeste verkopers vinden het leuk om dan even wat te vertellen over hun wijn. En terwijl ik zo door druilerig, grijs, nat Hilversum sjokte, realiseerde ik me dat ik deze week, misschien zelfs wel vandaag, precies 13 jaar in Hilversum woon. In januari 2010 besloot ik dat ik maar eens naar Hilversum moest gaan verhuizen vanuit Amersfoort. Eigenlijk puur uit praktische overwegingen, omdat ik speelde in een band in Hilversum en ik was de hele tijd, de hele week, soms wel 3-4 keer heen en weer aan het reizen van Amersfoort naar Hilversum. En ik bleef heel vaak slapen bij Jochem en bij Hinne. Op een gegeven moment zo vaak dat ik bijna daar woonde, voor mijn gevoel. Dus toen ben ik samen met Jochem, de gitarist van de band, een huis gaan zoeken in Hilversum. Dus voor mij hebben we maar 2 of 3 huizen bezichtigd en toen vonden we deze. En ik heb even de mail opgezocht die ik aan Jochem doorstuurde met de link van dit appartement. En Jochem zegt, cool, leuke buurt. Wel een beetje een bejaardenfletje, maar ja, jij bent de jongste ook niet meer. Het is een beetje een bejaardenfletje. Op 30 januari mailde ik mijn vader. Het is rond, we hebben definitief een huis. En toen hebben we daar een paar jaar gewoond met z'n tweeën. Jochem in dat kleine slaapkamertje, wat nog steeds mijn slaapkamer is. Ik sliep in wat nu mijn werkkamer is. Het was best krap met z'n tweeën. Ik vraag me achteraf af hoe we dat precies hebben gedaan. Maar ja, we waren niet heel veel thuis. We waren heel veel met de band onderweg. En we werkten dus heel veel samen aan dingen voor de band. Toen op een gegeven moment ging Jochem eruit. En toen kwam Sander, de geluidsman van Onyx Left. En met Sander woonde ik in Amersfoort ook al samen. Dus dat was ook heel gezellig. En toen werd het iets minder een studentenhuis. En iets meer gewoon een grote mensenhuis. En toen op een gegeven moment ging Sander eruit. En toen heb ik nog overwogen om ergens anders te gaan wonen. Want ik wist niet zeker of ik het in mijn eentje wel kon betalen. Ik heb toen nog 2 huizen bekeken in Hilversum. Die ja, iets goedkoper waren. Ook wel een stuk kleiner. Toen heb ik toch maar besloten, ik ga toch gewoon proberen om hier te kunnen blijven wonen. Ik ben blij dat ik dat gedaan heb, want ik woon er eigenlijk echt heel fijn. Het is een mooi huis, inderdaad in een mooie buurt. En ik ben gewoon heel erg de plek gaan waarderen. Zo vlak bij het bos, vlak bij de hei, heel dicht bij het centrum. En dat heeft echt wel tijd nodig gehad, want ik heb toch tot, nou zeker wel 1 jaar of 3, 4 geleden, heb ik altijd gedacht, ik ga nog wel weer een keer terug naar Amersfoort. Dat is toch mijn stadje. Dus ik hoef Hilversum niet helemaal te leren kennen. En ik hoef helemaal niet te weten waar de leuke restaurants zitten. En waar je mooi kan wandelen en zo. Nou, misschien deed ik dat toen ook nog niet echt. Toen keek ik ook nog heel vaak op Funda. Is er nog iets in Amersfoort? Is er nog iets in Amsterdam? En ik kwam eigenlijk stevast tot de conclusie. Ik woon hier prima voor een goed bedrag. Best wel ruim. Dus misschien moet ik me gewoon bij neerleggen dat ik hier woon. Gewoon accepteren dat ik nu een Hilversummer ben. En sinds ik dat heb gedaan, sinds ik de stad wat meer, of het dorp, wat meer ben gaan waarderen, voel ik me ook veel meer op mijn plek. En heb ik ook mijn huis heel mooi gemaakt. En met mooie spullen ingericht. En mooi de muur geschilderd en zo. En zo zie ik mezelf hier eigenlijk nog wel, ja, toch nog wel zeker een paar jaar. Maar misschien nog wel veel langer daar wonen. En ik ben gewoon Hilversum als dorp gaan waarderen. En ik heb zoveel leuke winkels en restaurants en cafés ontdekt. En de natuur dus om Hilversum heen. Waaronder dus 3 hele leuke goede wijnwinkels. Waaronder deze die volgens mij Il Divino heet. Is dat een woordspeling? Maar mocht je nou onverhoopt toch een keer in Hilversum terechtkomen. En je bent op zoek naar al die leuke tentjes. Ik heb een Google Maps lijst gemaakt. Dus kun je gewoon in Google Maps kan je kijken. Klik je op die verzameling. En dan zie je al mijn favoriete winkels, restaurants, plekjes om te wandelen. Ik zal een linkje in de beschrijving zetten. Het was een goede wandeling. Ik ben nog niet helemaal opgeknapt. Maar ik ga maar weer naar huis lopen. En natuurlijk is het verleidelijk om op dit soort grijze dagen te fantaseren over emigreren naar een land waar altijd de zon schijnt. Maar uiteindelijk denk ik toch, home is waar de kat is.
tijd voor de oogdruppels. Aan het einde van de video mogen jullie beoordelen of ze hebben gewerkt. En? Is het al minder rood? Ik heb zo iets leuks gekocht en iets nuttigs gekocht. Wat heeft hij nou weer gekocht? Jullie weten dat ik erg van gadgets hou. Ook erg van nutteloze gadgets hou. Maar omdat ik toch nog een klein beetje op mijn budget moet letten, hou ik nu nog meer van nuttige gadgets. En ik ben geïnfluenced door podcasts over media om een nieuwe kaasschaaf te kopen. Dit schijnt de beste kaasschaaf ooit te zijn. Van het merk Bosca. It's the ultimate cheese slicer. Het vlaggenschip onder de kaasschaven. Cheese slicer Monaco heet die. Monaco Plus. Voor semi-hard en hard cheese. Nou, wordt er in dit huis nogal wat kaas geschaafd. Dus ik ben heel erg benieuwd. Oh, er zit zelfs een... Mag die in de vaatwasser? Dat zou toch wel fijn zijn, hè? Dishwasher safe. Nou, wat goed. Echt Hollands design. Gaan we gelijk even testen, want ik heb een lekker kaasje gekocht. Over geld uitgeven gesproken. Ik had jullie laatst verteld over de website Lunch Money. Waarop je heel goed je uitgaven en je inkomsten kan bijhouden. Niet gesponsord, maar ik heb wel een link. Als jij die gebruikt, krijg jij een maand gratis. En krijg ik ook een maand gratis. Inmiddels hebben heel veel mensen dat gedaan. En het leuke is dat ik daar in januari mee ben begonnen. Dus ik krijg een heel mooi overzicht van wat ik dit jaar allemaal heb uitgegeven en verdiend. Maar aan het eind van de maand krijg je ook een heel mooi overzicht van de afgelopen maand. Dat misschien is het leuk om even te kijken. Hij maakt bijvoorbeeld een top 3 van je most expensive purchases, van je duurste uitgaven. Op 1 staat de Belastingdienst met 1400 euro. Dat was de omzetbelasting over het vierde kwartaal. Nou, viel me eerlijk gezegd heel erg mee. Het tweede was 500 euro aan Instagram advertenties. Omdat ik had een samenwerking gedaan met het voedingscentrum. En ze hadden naast mijn gewone betaling wat extra budget gegeven om die Instagram post lekker te pushen. Dus dat heb ik weliswaar uitgegeven, maar krijg ik ook weer terug. En dan staat op 3 Levi's, oftewel kleding. Is het Levi's? Nee, dat is Uniqlo. Kleding 428 euro. Dat is ook heel veel geld, maar ook daarvan heb ik weer een deel teruggestuurd. Dus heb ik ook weer iets van 200 euro denk ik teruggekregen. De meest voorkomende categorieën zijn boodschappen, horeca en kleding. Ik denk dat januari niet een heel representatieve maand is, omdat ik in december zo erg gefocust was op sparen en niks uitgeven, dat er gewoon best wel veel dingen waren die ik in januari moest kopen. Nou, ik moest natuurlijk niet per se nieuwe kleding kopen, maar ik kon wel wat nieuwe dingen gebruiken. En was bijvoorbeeld een harde schijf vastgelopen, die moest ik vervangen. En een microfoon die kapot was gegaan. Allemaal dingen die ik in december had uitgesteld, heb ik in januari uitgegeven. Dus ik ben benieuwd naar februari. Check even de link in de beschrijving als je ook aan de slag wil met je financiën. Ik kan het erg aanraden. Het geeft mij een heel rustig gevoel dat ik zo'n overzicht heb. Dan was er nog een andere post. Nou, dit is geheime post. Ik kan er nog niet zoveel over vertellen. Ik ga er wel over vertellen in de vlog. Ik heb er wel al over verteld in de podcast voor Team Kijk Maar Even. Dus als je benieuwd bent, luister de podcast. Deze grote envelop. Wat is dit? Oh. Het is een bol.com cadeaubon. Hartelijk dank, liefst Desiree. Ik heb een tijdje geleden, zoals je in de video kon zien, advies gegeven aan een bedrijf, een uitgeverij, hoe zij hun social media wat anders kunnen inrichten en een website. Dat deed ik eigenlijk als vriendendienst voor een ex-collega, maar heel lief. En hoeveel geld staat er dan op? Oh, zo. En nieuwe koffie van Wakuli. Ik heb jullie vandaag al lastig gevallen met Y-food, dus daar zal ik het bij laten. Dan ga ik nu even lekker een broodje kaas eten met mijn nieuwe kaasschaaf. Hij ligt ook heel lekker in de hand. Echt een fijn schaafje. Oeh. Klinkt ook goed. En dan vertrek ik straks naar Utrecht, naar Bram, naar dokter Bram. Niet naar mezelf, het zou gek zijn, want ik woon niet in Utrecht en ik ben al bij mezelf. Maar we gaan namelijk met de groep vrienden, met de Piemel Party en wat aanhang, gaan we kijken naar de aflevering van Ik Vertrek, waarin Marcel en Walter hun droom gaan leven aan de Spaanse Costa Blanca. We zagen daar een trailer van en dat zag er zo grappig uit dat we dachten, dat moeten we eigenlijk samen gaan kijken. Is natuurlijk eigenlijk gewoon een excuus om er even met elkaar samen te komen. Dit is ook ongeveer de groep waarmee we deze zomer op vakantie gaan. Dus ook leuk om al even samen wat voorpret daarover te delen. En het is toch altijd wel extra leuk als er twee mannen meedoen aan Ik Vertrek. Dus ik ben heel benieuwd hoe Marcel en Walter het gaan doen. Oh, maar Walter is een drag queen. Nou, dat belooft alweer wat. En daarvoor gaan we lekker samen pizza eten. Dus ik heb er veel zin in. En nu kaas. Ik zet trouwens een linkje naar de schaaf in mijn beschrijving, uiteraard. Nou, daar gaan we. Even afwassen nog. Dat schaaft inderdaad heerlijk.
Wij gaan daarna in een restaurant en we de wijngaard, die zegt, nou, doe ons maar de Grüneveldliner. Een Grüneveldliner. Pizza is niet goed. Er zit geen gorgonzola op. Ik zie geen gorgonzola. Ja. Ik woon deze maand 13 jaar in Hilversum. Oh, gefeliciteerd. Dank je. Ik heb natuurlijk nooit bedacht als kind van als ik later groot ben wil ik in Hilversum wonen. Maar jij woont wel mooi bij de natuur al. Ja, ik woon daar prima. Maar we gaan natuurlijk straks kijken naar twee mannen die wel hun droom gaan waarmaken. Is het een verzoek? Wil jij met mij een Airbnb beginnen? Nee, heb je er wel eens over nagedacht? Van, laat ik eens al mijn spullen oppakken en... Nooit van mijn leven, want mensen denken dat een Airbnb leuk is, het decoreren. Maar je moet gewoon altijd om 6 uur 's ochtends op om de broodjes warm te maken. Ja. Heel vaak zie je in het begin nog mensen... met alle gasten zo avondeten, maar op een gegeven moment heb je daar ook helemaal geen sjoegen meer in. Maar ik zou wel heel graag nog in Berlijn of in Londen een tijdje willen wonen, maar dan moet ik daar werk of iets doen. Maar dat is nooit een half jaar, dat is... Ik heb nog genoeg wat ik in Nederland wil doen, snap je? Dus, maar het zou me wel heel leuk lijken om nog even ergens anders te wonen, maar het is tot nu toe nog steeds niet van gekomen op de een of andere manier. Nee. Dus het lijkt me wel leuk. Waar zou jij naartoe willen dan? Ja, Zweden. Ergens aan zee. Maar echt een Airbnb ook? Nee, ik ga nooit... Nee. Dan ben je echt de hele tijd aan het werk. Mensen denken dat het leuk is. Ja, maar. Ze zeggen ook altijd, ik vertrek van ja, we willen wat meer tijd voor elkaar, voor ons gezin. Ja, dag. Ja, ik ben klaar met de regeltjes. Ja, ik ben klaar met de regeltjes. Je spreekt de taal niet? Oh, je mag helemaal geen vergunning hiervoor hebben. Het is toch een recept voor een echtscheiding, even serieus. Ja. Maar jij weet al iets over de afleveringen. Nou, ik weet alleen maar dat er een drag queen in zit. Ja. En dat het echt heel... Carola! Juist. Als er een aflevering met homo's is, heb ik wel het idee dat het vaak... nudisten. Ja. Beetje zo'n maffia-praktijk hebben we een keertje gezien. Je had toch ook die ene guy in Aruba? Ja, Curaçao of Aruba was het. Aruba. En die gingen uit elkaar ten eerste. Oh. Maar je hebt ook een keer toch zo'n twee mannen gehad die ook zo'n nudistencamping in Slowakije voor gehandicapten of zo gingen doen. Oh ja. Ja, dan denk ik wel. Het is heel specifiek. Een gat in de markt. Ja. Ja. Van het is queer representation, of maar... die mensen hier in Afrika een pannenkoekhuis gingen eten. Daar heb ik ook om gepist. Pannenkoekspek. Pannenkoek kaas, pannenkoek appel. De beste is die Airbnb in Tsjechië. Oh, ja? Want daar zijn ze nog een keer naar teruggegaan aan die mensen. Dus die mensen gingen, die hadden een oude boerderij gekocht in Tsjechië. Want daar gingen ze dan Airbnb. Maar ja, wie de fuck wil naar het platteland van Tsjechië? En toen zijn ze een keer teruggegaan en toen is het hele dak van dat huis is afgewaaid. Oh. En uiteindelijk zijn ze teruggegaan naar Nederland. Ja, dat is wel heel treurig. Heel treurig. En dan zitten ze in Nederland weer, in zo'n reis. Pizza! Nee. Oh, nog meer pizza. De gorgonzola. Dat is wel, daar is de gorgonzola. Maar ja, sommige mensen zien gewoon een gat in de markt wat er niet is. Of die twee vrouwen, die twee lesbische vrouwen uit Amsterdam, die dan ergens in Duitsland... Eerst die vrouw doet alle toiletbrillen vervangen. Maar die waren op zich wel leuke dames. Ja, wat een vreemd koppel was dat wel. Ja, maar wanneer? Het zijn toch altijd koppels dat je denkt, smullen. Of de scheetjes. Ja, de scheetjes. Ja, goed, ik ben erg benieuwd naar deze mannen. Ja. Pizza! Ja, ze hadden dus gewoon onze bestelling van... Sorry. Ze hadden onze bestelling, was iets mee misgegaan. Het zit hier wel ook wel zo op. Oh ja. Oh, oh ja. Ja, dan is die wel lekkerder. Maar Sja, hou nou eens op over geld. Ik pis! Ik pis! Nee! Wow! Nee, ik ga nou lipzinken of zo. Wat moment? 59. We zijn pas op 10 minuten, het is echt al iets giving. Ik ben wel dat we trots bouwen gaan elkaar. Oh, dit was het. Oh. Nee. Oh, wat een groot scherm heb jij. We gaan nog even wat drinken. Ja, I know. Oké. Ik hoor het. Ja, het was een mooie aflevering van Ik Vertrek, maar wel een beetje raar, want er ging weinig mis. Ik vond ze erg lief met elkaar en vooral erg geduldig. Ik weet niet of ik het zo lang had uitgehouden met meneer de drag queen. Nu zijn we nog even de stad ingelopen. We gaan nog even naar Café Kalf. Eén biertje drinken kan wel, toch? Lekker vloegie. Leuk man, Utrecht. Wat een rommel. Wij. Wij. Men are trash.
inmiddels verhuisd van Body Talk naar Café Kalf. Omdat we hoopten dat het hier iets levendiger, leuker zou zijn, maar het is hier nog iets ingedutter. Als je in Utrecht woont en je bent jong en hip en gay, waar ga je dan naartoe? Maar de muziek is prima. Maar nu is nu een rondje Port San Martini's aan het halen. Zo, ik lig lekker in mijn bed. Het was heel fijn om elkaar te zien en om samen Ik Vertrek te kijken. En lekker pizza te eten. Uiteindelijk hadden ze dus nog wel de goede pizza's die we eigenlijk besteld hadden gebracht. Maar ja, toen, dat was echt al een uur nadat we hadden gegeten. Toen waren we nog even in de Body Talk, toen waren we nog even in Café Kalf. Dus toch weer net als gisteren en waarschijnlijk net als morgen iets te veel gedronken. En de vraag is natuurlijk, zijn mijn ogen nou minder rood dan vanmorgen? Ik geloof het niet. Of wel? En laat nog even in de comments weten. Als jij mee zou doen aan Ik Vertrek, waar zou je dan het liefste naartoe willen emigreren? Ik zou dan toch wel gaan voor Italië. Echt heel veel zin in onze vakantie naar Italië. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende. Kijk maar even. Doei! Ah!